Bombini cerca Goriaca. Dennis Maduro anase na Corsol. Na idade de 4 anos, eta bini Holanda junto com sua mama e sua irmã. Sua vida estava assim difícil aqui na Holanda, que no momento que estava com 19 anos, eta caíra. Ora que ela sali, ela decidiu que dá uma unificação na sua vida. Junto com sua casa, não alanta garage sleutelen met jongeren. Aqui, nanda brinda e jovenan ko asali for de detenção juvenil of ku não resulta na school e ko ainda ta kaibau de leerplicht, espaço caminha nanda sinyanan, entre outros, com padrecha auto e também duna nang guia e ajuda nang panantiung miho vida. Corda pa like and share o vídeo e corda subscribe na mi YouTube channel. Dan sta je moet je nou bij net op de verkeerde pad. Maak je ding, nog 10 uur lang, 10 uur lang, dat ben ik weer precision. Of ben ik bij een goede richtlijn. Dan is de pulva doen nou een opleiding, dan bij Bonke-maatschappij. Die ba commissa ko e bedrijf aki, ba commisse ko e intention aki? Maar commissa ko sleutelen met jongeren, zodra ding, je moet je jong. Je zitten, je 8, je 9 aan. Geen probleem to. Minstens dat die ervaring kon dat die hobby en dat po Udami, die aan dat die problemen dan. Ik heb assire maar commissario de ga jong dan. Anto que problema nang abotava ting tempo botava tayong? Ami dat die jong mama dat in 3 uur trouwens doru weinig geld. Dus wordt weer een grandi, wordt weer je 6 ein, wordt commissaris als je post verkeerd. Eigenlijk vind ik veel moet je stress aan commissaris koikens. Die moet je nu even aan, dan krijg je sera, dos ein, en to de spelling, maar ja, zak een jong instantie of nader moet je de guy om een jong nazi aqui. In jong instantie zie je dan 10 jong verstand kijken maakt mee op straat, in de kaya. Anterior ora ko ba cresce, ko botar também ali for de será, ba decidir ko que vai zet bomis in pa e tipo de ende nang aki. Sim, não, sim, jongeren dan. Tava tá fácil para o alanta e bedrijf aqui? Não, dat tá hobby fase sim não, so neste tem sempre um bedrijf zien aqui. Então nós não tem um sem para um bedrijf zien, né? Pero toch maar keer ja. Hou vol. Toen ging de Udami nog, Udami tot 2000, die andere 2000. Dan zie je nog een bedrijf, een garage, met een postje. Dan zie je nog commissaris paga tudo in de weg. Quanto anos você tem bedrijf aqui, Caba? Het bedrijf aqui nog die, hoor ik hier, wat je zei, is nog 5 anos. Como tá mira e vida agora aqui? Zie ik het er maar relaxen hoor. Zie je moet de bier, gewoon maar relaxen. Moet kijk om, moet ja, geen gekkigheid. Gewoon, zie je het maar douchen bier gewoon. En toch voor je gaan voor een moeilijke periode. Je gaat jong aan het beamback. Je speelt jazz ein, je speelt 8 ein. Dan heb je een guy homer gradika van 10 uur, dan 10 kaas, auto. Toen je gaat naar de beamback, dan gaan we vaak com bij kunnen. Com a direita na vida. Ja, com a direita na vida. Sim, então se me vê com a vai, ja, niet aan je trots. Mucha nang ko bota hanya ta, hobi mucha nang di nos cultura of eta mix. Nós está em mix. Tem anos tem periode, je Marokkanen. Tem anos tem periode, je Haitianen. Então assim, Holandês também, nós temos gewoon een mix. Mita kere, ora boy mucha nang buta papiamento, nanta um tiki mais cerca de bo coração, right? Sim, na te voelen, maar veilig is ik er niet. Bota je mucho amber of mucho amber com mucho moe? Não, muito amber so. Nós temos garage mais grande mesmo. Então, garage nós temos motorcycle, auto, brommer, scooters, bottle. Sei na te kost ja, moet je weer naar een boost rijden. Quanto tempo nanta queda cerca bo? Het is even verschillend. Zo 10 jaar nog sta je veel gevangenis. Ik zei na 10 keer ja, 6 loenen.
Timbiano sta in gemeente daarmee dan 10 keer 3 luna, 6 luna, 9 luna of een ai. Timbia nós sta in Ramadan dan 10 keer 6 luna per ormi weta kun 10 nada mas panang een vervolgtraject. Zie dan 10 vervolgtraject nos aan het is jela gewoon nos te keda kun gewoon akiding. Antere abota sigigia nang. Sim, pero Timbianos hoe zeg je dat nou joh? Soms word je niet gesteund. Die geldt meer voor niks. Ja. Maar dan doen we het gewoon zelf. Nos mestas je gewoon zelf. Anto quinta paga tu regasto nang aki. Er zitten instellingen aan. Zie, Timbiat de gemeente, Timbiat Briefzon, Timbiat vroegtijdig schoolverlaters. Er zitten verschillend. Anto ora nan trase cabo of ora nan binden trajecto. Nanta wardu pagata me mane un sorto di stage of coin sei tabay. Nou, niet bij ons. Nee. Er zit een tijdbesteding, dat moeten ze gewoon volmaken. Unico kan aanpaaien dan ja, gewoon een goede les. Een goede les en een goede start. Bo assim ja den diretamente auto que coste of botatin talento sempre. Nou, maar bij school gewoon. Toen horen met het sleutel, met het talent kamer. Maar bij school zien, maar als we mijn school afzien. Oké, abotin you ora aqui? Met die jongen, en toen kon jongen. Mijn jongen dat 26 aan. Wow. En mijn jongen dat 21. Anto met de 2 keer opa kamer. Wow. Anto kiko bo you na studia? Mijn jongen studia rechten, collaboratorium. En toen mijn jongen studia rechten te einde. Oké. Que mentor bo allogra pone algo pa bo you nang tating bom anto panang si ta de ribon bon caminda. Ik zei daarmee bedoeling, zie. Dus hé, maar keer, dan zeg ik moet je het aanbieden. Nou, goed zo, Dennis. Heb je goed gedaan, hoor. Goed zo, hè? Ik dacht dat het 6 jaar, 5 verschillende vrouwen. Pono, asigi su ejemplo. Nee, dat wou ik niet doen, nee. Dat je kijkt maar, jeng ellende hoe ellende naar mijn te kepa, mi doen dan aan je ellende naar. Minister Bringa, papieren doen. Letterlijk en figuurlijk. Botingani conta mais ou menos kiko ta e alenda nang kubanya ba din? Nee, is te veel. Sí? Mucho. Sí? Mucho. For di quanto anya? Zeg quanto aan je? Sí. Vedi dat in 5, 6. Vedi dat in 11 of 12 aan. E boting contato com o bom maior nansi? Nanta na vida ainda? Mijn mama had een dementiehuis. E botata? Het tata moeder. Pero het tata dat is belangrijk voor me. Zoals je misschien leren kennen. Die met die drinkt shit en wie mensen bij busque. Pa você já conhecer pa mira ta quem? Ja. E botata ta you corso? Sim. Dennis, kiko lobo que bisa e mucha young nang kutanya nang agora aqui den tur sorto de experiência que não te ajuda nang pabay na bom vida. Kung nanta pensa, não tem nada mais para mim. Wel, moet je omgaan, ik kom ten uit zo. Amit dat een guy met dat ding geen ellende, maar je hoopt die ellende. Maar kijk, Sarah, maar mask ellende met dat die een schuld aan weer bijna €80.000. Ja, geen probleem, dat die geen probleem. Pero aqui na Holanda kita een lugar, se você tem schuld, we pôr los toekos af, wanneer het niet geduld. Dan kun je daar ook toekos, wanneer het niet geduld. Het zit Engels vast, en toen nog keer ik een probleem of dat je niet meer uit je problemen kan komen. Het kan. Het kan. Het is nooit te laat om uit je problemen te komen. Dus je ziet niet in Pisa Holandees. E botin família nang na Corsoa ainda? Botin contato com ele? Sim. Porque manda um saludo, para suportar nanta mirabo. Oké, groetjes. Mirumana na Corsoa. Daryl, vooral Daryl, Juni en de rest. Ja, de groetjes vanuit Nederland. Dennis, tá bom exemplo. Caminha tem voluntade
e paciência tem espaço para cana. E corda bom, laga nos laga vergüenza um banda para sua sei não iba nos nenhum caminho. Nunca nota lá para você ali for de problema. Para agora aqui, laga nos van seguir manter distância social, evitar aglomeração, corda like e share o vídeo e subscribe na meu YouTube channel. Tchau!